Het is vandaag de dag van de bouw en als wethouder van deze gemeente moet ik u zeggen dat ik trots ben om te zien wat hier allemaal gebeurt in Cadzand-Bad. Prachtige kwaliteitsslag aan het maken, dus we hebben extra aandacht voor dit soort activiteiten. De Dag van de Bouw is promotie van onze bedrijfstak en we proberen mensen te interesseren voor de bouw, voor ons bouwproduct en we proberen ook jongeren naar de bouw toe te krijgen om te laten zien wat de mooie beroepen er in de bouw mogelijk zijn. Wij wonen in de buurt en zijn gewoon nieuwsgierig om eens te kijken hoe het is van de bouw. Ja, dan krijg je dan wel een aantal dingen mee omdat je binnen kunt kijken terwijl er aan het gebouwd wordt, terwijl je dat meestal niet kunt. Dat op zich is al heel erg leuk.